Controle en boete op de Chacaprideskade. Gisteren werd er opnieuw een controle uitgevoerd op de bootjes die met groente en fruit vanuit Venezuela komen en aanliggen bij de Chacaprideskade in Punda. Er werden 4 bootjes gecontroleerd en 1 heeft voorlopig zijn vergunning verloren. Dat komt omdat de bootjes niet alleen groente en fruit meenemen, maar in dit geval ook een van de bootjes spullen meenam waar ze geen vergunning voor hebben. Daarbij gaat het onder meer om veel blokken witte kaas, queso blanco, gezouten vis, verpakkingen jam, tamarindekoekjes en pisca corra. Die zijn allemaal in beslag genomen en mogen niet zomaar ingevoerd worden. Bij de boot waar nu opnieuw spullen werden aangetroffen die niet ingevoerd mogen worden, wordt nu een proces gestart om de vergunning volledig in te trekken, zodat hij niet meer terug zou mogen komen naar Curaçao. De controle werd uitgevoerd door het multidisciplinair team bestaande uit de douane samen met de politie, economische inspectie, immigratie.